23 februari was het Memmental Day en wij vroegen jullie, wat is jullie favoriete Friese woord? Vertel het Jan, wat is het geworden? Het is gewonnen door, daar ga ik eerst even gaan, langzaam de spanning opbouwen. Gewonnen door Bart-Jan van Assen. Laat het feest doen. Maar dan wat rond. Roffel, roffel, gooi je nu op de achtergrond. En als je niet weet wat het is, dan heb je ontzettend veel zin in. Juist in deze corona. Bart-Jan, hard gefeliciteerd, deze taart komt naar jou. Hey, Bart-Jan, ik heb een filmpje voor je en ik zou zeggen, speel het maar even af, bekijk hem even. Ja. Oh, geweldig. Ja, nou, dus bij deze, de oranjeboek is voor jou. Dankjewel. Alsjeblieft, geniet ervan. Tof.